Ik ben ook worden met aanpak. Hij kappen met die panga, toen ik terugkom moet ik kansklap. Steek op het nieuw manskap, zo zijn ik met die pansvat. Maar toepas dat ik wil aanvatten, nice dus slantzak. Ik zag een kus, dus ik droom, opmaak, dus ik op die trom. Toen ik op je hoofd kom, toen moet ik worden mensen getom. Jaren ik was op mijn kakdom, in de fikkel, net zoals een som. Afvatten in noemen, toen raak ik bedoelen, dus die is wat welke maar kom. Ik was nog nooit gebruikt, maar ik tak het, ik moest het tekenen. Ik met me zo focus, ik kan een beetje mijn collega kon die besluit, ik kon niet zien, het was een mistake. Ik is aan het kan niet weer uit, ik realiseer dat ik is respectief, I wasn't chosen, was ik die creatie. Ik wat alles net zoals het komt, toen ik zit, daar wordt ze gebom. Ze wil niet van mij, moet ze om. Wanneer ik maak kak als ik zo kom, want ik wil veranderen van ik een situatie. Ik wil nog vastkijken samen met mijn motie. Ik wil bouwen, ik wil dromen, ik wil alles is in de geloos. Ik was water, ragas en samen mis, waar sprekers praten als slecht. Waar praat als een kip. Ik als meet niks. Ik het gedra uit pip. Ik het gedra uit jet. Maar nou shopping ik ben check. Damn. Jaren. Damn. I feel the nigga going hard, nigga. This shit on top like a hard nigga. Flow shit like a old nigga. Now we on the pitch and now we on nigga. Flow shit like a young nigga. Top shit, now we young nigga. Flow nigga, none of your nigga don't get it, nigga. Join the corner flip it. If you wanna flow, I'm on it though. Nigga don't get it, then we on it. Go and get it if you flowing, nigga. If you only get it, then we on it in it. Okay, then stronger. Stronger than Don, betting in board. Stronger than Don, but I'm not in Don. Stronger than Don, but betting in board. I mean, I did betting is slow. I stronger than Don, but born. Hey, stronger than betting in board. Stronger than Don, but born. Nigga, you know you're only know. You put me like that as a white din. That was a Maraca, wonder white din. They want to pretend that say it's a tin, but they always supposed to tell it is zing. And say some kin, funny because it's stamp. From of all leagues, stamp back lamb. As if you come out, see the clam. I want to know.